Goedkope Bulgaarse chauffeurs op de vrachtwijn zetten is stastien als je bedrijf minstens een vestiging had in Bulgarije. Dit is de vestiging van Unema in Bulgarije, net onderzoek van het vakbond. En het troffen we in een buitenwijk van Sofia gewoon een flatgebouw aan waar niemand ooit de vrachtwagen van het bedrijf gezien had. Dus daar zit helemaal geen bedrijf? Nee, dat zijn dan de schijnconstructies waar nu politiek zoveel om te doen is. En bedrijven gebruiken dat soort dingen om als het ware de arbeidsuitbuiting wit te wassen. Vrachtwagenchauffeurs en de FNV stonden vanmiddag op de stoepen bij Unema om de directeur voor het blok te zetten. En te vragen om op te houden met het inzetten van onderbetaalde chauffeurs. Omdat mijn werkgever moet de volle pond betalen. En die moet dus bepaalde prijzen hanteren. En Unema kan er bijvoorbeeld ver onder zitten. Maar de actievierders komen er net in en de directeur blijft op zijn kantoor zitten. FNV en chauffeurs willen nu een opdrachtjouwers van Unema vragen geen zaken meer te doen met het transportbedrijf. Ja, en dan is vragen is misschien wel heel zacht uitgedrukt. Dat kan misschien ook wel wat dwingend worden, want wat hier gebeurt kan gewoon niet. Ik voor uw microfoon wil de directie van Unema net reageren.